Ik heb jullie geluk voor ogen, niet jullie ongeluk. Ik zal je een hoopvolle toekomst geven. Jeremia 29, vers 11. Wij zijn dankbaar voor Friesland. Dankbaar voor de prachtige natuur in onze provincie. We zijn dankbaar voor onze ondernemers die werkgelegenheid creëren en onze economie versterken. We zijn dankbaar voor onze vrijwilligers die elke dag klaarstaan om anderen te helpen. Maar we maken ons ook zorgen. Hoe zorgen we ervoor dat iedereen, ongeacht achtergrond of beperking, volwaardig kan blijven meedoen in onze maatschappij? De ChristenUnie is een partij van hoop. De komende 4 jaar willen wij ons, met alles wat ons gegeven is, ons inzetten voor een hoopvolle toekomst voor iedere inwoner van Friesland. Wij willen het gesprek aangaan, luisteren, keuzes maken en het eerlijke verhaal vertellen. We zorgen voor elkaar en voor de schepping. We bieden jongeren een hoopvolle toekomst en laten onze ouderen waardig ouder worden. Niemand wordt aan zijn lot overgelaten. Zoals Jeremia zei, ik heb jullie geluk voor ogen, niet jullie ongeluk. Ik zal je een hoopvolle toekomst geven. Omdat ieder mens uniek is en de aarde aan ons is toevertrouwd, willen wij samen met u, met jou en met elkaar Friesland een hoopvolle toekomst geven.